de geluidjes zien voldoende. Ja, een piepluidje. Wat leuk! Ik dat duur. Oh ja, dat huren we je ook nog wel. Ja, dat duur. Ja, dat huurt in de zak. En dan komt hij. Maar hoe werd hij nou dat hij moet komen? Ik zeg kom. En dan komt hij niet. En dan piep ik een keer. En dan komt hij, dan weet je het. Maar als ik mijn restloop maak, als je dichterbij is, dan weet je al genoeg hè. Dan heb je niet meer. Dus red ze als je niet alleen op de weg, Nee. in het verkeer. Overal. Ik zal eerst eens even netjes een handje geven. Zo hier als ik dat. Hi, Ja. Jos van der Zwaan. Hallo. In de Verstegen. Jos Verstegen. Ine en Jos. Ja. En wie is dat dan? Dat is Jax. Anders kleinzoon. Kleinzoon, Jax. Hey Jax. Kun je een handje geven? Hi. Ah, Goed vriend. zo, jongen. Hallo. Hey. Is dat? Hè? Is dat? Ja, wie is dat? Televisie. Kijk. Televisie. Dat is L1, doe maar zwaaien. Doe maar zwaaien, Jax. Doe maar zwaaien. Doe maar één naartoe zwaaien. Doe Nee, maar zwaaien. Doe toch zwaaien, pap, mama. Nee. Ja, pap, mama zwaaien. handje geven. Doe me een handje geven dan. Kijk. Goed zo, jongen. Mooi, hè? Dat is wel een handige volgens mij, of Ja, niet? een hele leuke. Het werd, moet nog 2 worden, dus Modellen. open dragen. Ja. Ik ben een beetje bang zeker nou, hè? Ja. Open en verdragen, ja. Hij moet nog 2 weer, hè? Moet 2 weer, ja. Flinke Dus- mooi. En dan giet hij niet naar de opvang, die giet lekker naar opa en oma. Open oma. En En heb, andere opa en oma nog. ja, Ja. heb je vaste dag? Dinsdag Nee, is dat altijd. is altijd. Dinsdag is Jax altijd bij opa Ja. en oma. Ja. En donderdag is bij een andere oma. En donderdag bij opa, andere opa. Ja. Hè, en de rest van de week is mama en papa thuis. Hè? Ja, Nou, dat is dan wel fijn. dat is zeker fijn, jong. Hè? Je kan nog lang niet naar school gaan, hè? En reageert Jax ook op dat apparaatje? Nee, nee. Dit gaan of ze hem op de maan doen. Je moet een De halsband handen doen. Een halsband dan meer, hè? Kijk, hier zit dat ding aan. Er zit een kastje aan hier, hè? Kijk, hier zit een kastje. Goh, ja, nou goed, ik had het nog nooit gezien, maar nou ja, als het werkt, dan werkt het. Het hè. werkt. We hoeven niet te trillen, want trillen vind ik een beetje zielig dan, hè? Maar gewoon met een geluidje. En dan komt hij, reageert hij meteen, dus, want het is zo een heel gemakkelijke hond. Alleen ja, het is een beetje poedel in. Het is een labradoodle is het, hè? Dus half poedel en half labrador. En poedels zijn een beetje eigenwijs, hè? Dit is wel een van de meest populaire hondjes op het moment, hè? dat is- De Labradoodle. Dat is een echt rashondje, hè? Dus die zijn echt heel gewild. Oeh, zie die? Oh, wie Dus niks, Jax. televisie. Alle... Nee. Kijk. Oh, je hoeft niet te huilen, nee. Moet een oma zeker nou, hè? Kom even een oma dan. Van oma. Oh ja. Ach, Nee, dan hoeven we snel eens even wandelen met, dan kan je hondje eruit, dan kan hij even eruit en dan kan je daar in de bed toe, hè. Dus, zou het toch aan je gezicht liggen, Ben? Ik trok zo'n raar gezicht. Oh, ja, geen rare gezichten Je meer moet ook trekken. foto maken. En Foto? papa doet dat toch ook? Ja. papa doet ook foto's maken. Foto Ja, papa doet toch ook foto's Ja, maken? kom zwaaien. is voor de televisie. Ja, Ja, goed zo. oké, hij zwaait al weg. Goed zo. Vrachtwagen. Vrachtwagen, ja, dat is een vrachtwagen. Vrachtwagen. Oh, is hij gek van vrachtwagens? Oh ja. Ja? Dan doet hij zo, dan moet de vrachtwagen toeteren. Hè. En dan toeteren die en dan laat je het Kijk. best, hè. Vrachtwagen! Met de vrachtwagen. Ja, Goed zo. en tractors. Tractors. Tractors, Ja. ja. Tractors, ja. Ja, en laaischub, hè. Nijschup, ja. Is toch wel grappig dat kindjes van die leeftijd, die hebben altijd iets, of te duk iets pers. met dingen die groot zien. Hè? Ja, precies. Tractors, vrachtwagens en een laaischub. Nijschup ook, hè. Ja, Wat voor kleur jas het oma aan? Groen. Nee, dat is jij Jackson groen, niet, ja. ja. En oma is in die jas dan? Oma's in de jas. Blauwe. Ja. En opa? Oranje. Goed zo. oh eens. Ik ken het alle kleuren. Ge doet alvast oefenen. Ja. Voordat er naar school gaat. Zeker, zeker dat. Hé, maar rustig aan, dadelijk weet hij alles al. Je moet slimmer weer anders open. Ja, nee. Nog slimmer. Nog slimmer, want open is het slimste. Nou. Nou, opa helpt wel van een grapje volgens mij. Open had wel een gaapje, zeker dat. Dit was gewoon een rondje wandelen. Even. Dat is eigenlijk een natuurgebied bij de nieuwbouw aangelegd geworden. Dat is water en loopt fijn rond en dan loopt zo de andere kant op en dat is een speeltuintje. En dan kan je even in de schommel en even de wip en op de glijbaan. Het
tegenwoordig als ze ergens een nieuw huisjes bouwen, krijg je een natuurgebied bij. Bij. Ja, Ja. deze wel. Ja, verschil moet er zien, hè? Want verder mogen niet bouwen. Dat is tegen werkstal, stankcirkel. Oh ja. Dus dat als we het nou zo opgelost hebben. En stel nou dat het bedrijf verdwijnt, hè? Ja. Dan zou je er in principe weer wel mee gebouwen. Want wij hebben in 81 hier in die straat een woning gekocht, hier mijn buur aan. En toen zou het helemaal volgebouwd worden. En toen kwamen die stankcirkels kwamen in één keer in beeld en het was het afgelopen. Toen mocht dat hier. Nu zijn ze weer de stankcirkel iets kan verleggen. Dat is de foto. En nu hebben ze hier pas weer gebouwd, maar verder mogen ze niet, want ze hebben eigenlijk bouwgrond tekort voor de jeugd. De jeugd moet weg, want er is geen bouwgrond meer. Alles is volgebouwd. Ja, wel, Dat is dan wel erg voor het dorp. ja, hè? ja. Wel grote percelen en Ja, om mensen die wat te besteden hebben. ja, Maar starters, starters, dat is juist zo belangrijk ook voor een starters dorp, hè? en bejaarden. Dat is momenteel tekort aan. Papa. Dus die mensen die moeten, als ze willen, moeten ze of weg of nog blijven zitten. Papa. Maar ze zien er zien wat plannen en wat te gaan doen, maar dan moet eerst weer grond. Want de zus wel dat, even kijken, we wonen net aan de andere kant van het dorp. Ja. Door ik mag de naam niet noemen, hè, bij het veevoederbedrijf. Ja. Dat is ook een, Ja. en dat is denk ik wat meer voor de jongeren geschikt. Ja, dat is een appartementcomplex stel ja. Ja. En ook die woning is ook startswoning er staan. En verder is er eigenlijk heel weinig te doen. Auto. Auto is is alleen- Ja, auto's. Nou, Overal auto's. nou, onderweg is het rak, Jacks. Kijk maar eens. Kan ze dat zeggen? Onderweg? Onderweg. Hebben we dat? Vastleggen in de archieven. Hey, Jax de auto, hè? Wat voor kleur? Wit. Goed zo. Wit. Jazeker, dat is een witte. Hartstikke. Hoeveel kleinkinderen heb je? Ja, Ene. Oh. ja. Verwend je hem niet te veel? Ja, oma wel. Mug toch? Dat ben de open oma wil zeggen, zo altijd, hè. Ja, maar Maar het is geen bij ons, dus dat is een goed teken. Ja, want als ik dan huur voor waar Jax overal is, dan weer bij de opa, dan weer bij de oma, dan bij papa en mama. En dat kan misschien ook wel eens een keer lastig zijn voor zo'n kindje, of Ja, niet? je moet omschakelen. Hè. Maar wat je in de kruis doet, dan moet je ook omschakelen. Hè. Je hebt die andere kindjes en nooit dus opa en oma. En die spelen met hem, net zoals wie- andere kindjes. Hè. Dus wat dat welke- betreft, welke oma Moet dat nog kunnen. meer dan? En dan toch zo'n handige. Hoe heet de andere oma? en ik ben dinsdags Oma? vaak vrij. Ik werk bij een sperzieboer in de kinderij, dus en ik kan nooit nog rust met de Hoe heet de sperzies. andere oma? Dus dan kan ik fijn Zeg eens. aan de jongens kijken. Zeg eens. Maar daar in het seizoen is 3 maanden, 7 dagen in de week kassen. Hè. Echt hoor. Echt waar. Dus we hebben ik werk bij een heel groot sperziebedrijf. Dus, Of vernomen, dat is dan wel bezig. ja, of 6 dagen officieel eigenlijk. Dus, We gaan namen nemen, maar is dat de hele grote die met een M begint? ja, dat met M begint, dat is hij. Ja. Die ook dat grote bedrijf met dat enorme terras door hebben liggen Ja. in Tinderen, bij het spoor. Weet je er bij Ja, het spoor? ja. Dat is hij. Waar werkt de opa? Dan werkt opa. Hé? Opa werkt bij de... Waar werkt opa? Zeg eens. Geweldig. Hij hoeft niks te zeggen, dan is hij ook al leuk, hè? Ja. Dus dat is net zijn vader, ook zo'n deugd niet. Doe je zeg. Ja, Ja, vader heeft zijn streek, dus hij heeft het niet van een vreemde. oh zo. En waar het de papa van Jaxie streken dan van? Van oma. Of van oma? Oh, krijgt oma zal ook- weer de schuld, hè? Het zal oma gezag weer, oma. Ja, Goeie dingen ja. hebben ze opgenomen en de kwaaie dingen van de open, zeggen ze Hey, altijd. en dan zit opa in de asperges en oma dan? En de eier. En de kip. Bij de kippen. Je hebt Janneke laten, Jan, hè? Ja. Kippen. Bij de kippen Kippen, doet ja. opa maar werken, hè? Ja. Oh, dan mag Jax wel eens mee naar de kippen dan? Jax is wel eens mee geweest, ja. Ja. Hè? Leuk, en met de Heel kippetjes. veel kippetjes, wat? Heel veel kippetjes, ja. Geitje. Ja. Ja. Nee, ze hebben ze alles heel veel. Geiten? En veel kippen en veel Geiten? varkens. En veel En koeien. nou over. Waar werkt opa dan? Zeg eens. Jack. Bij Jus. Ja, opa Ja. Jos. Waar werkt opa Jos? Bij Mee? Bij de as.
Maar je Dat weet kent hij niet. je Hij kent- Oh, dat weet hij de niet. naam. Oh, ik heb alleen de naam. Ja, oh, joh, de mug. Maar dat wetten natuurlijk. Hij wet, dat mag ik niet zeggen, want dan maken we reclame. Ja, dat zal het God, zien. hè. en die moet Zo- nog zo- tweeën weer. Hè. Die is slim- nog wel slimmer dan zo- opa. Zo slim is hij. Nee, maar asperges. Tegenwoordig is het met asperges ook dat ze uit het buitenland komen. Hè? Ja, die kwamen al verschillende jaren uit het buitenland. Peru was een heel goed aanleverland, maar dat is steeds minder aan het werden. Polen. Polen ook, maar de geïmporteerde kwamen meestal uit Peru. En dat werd steeds minder, want we hebben Noord asperges. De asperges hier komen nog steeds vroeger. Nou al. Ja, met kalfsasperges. Dus, Oh, die heb je ook. die hebben we ook. We hebben kalfsasperges, we hebben verwarmde mini-tunnels, gewone mini-tunnels en gewone buitensperges. En dan witte en groene dan. Hè. Dus als er iemand verstand van asperges heeft, dan denk ik dat dat opa Jos is. Opa Jos zit er toekomst in de asperges in Limburg. Er zit zeker toekomst in de Ja? asperges, zeker dat. Maar op Jos is meer de administratie. Dus er wordt niet gestoken. Althans niet door opa Jos. Nee, op Jos zit dit administratie. En dan toch in de piek, monden, toch 7 dagen in de week. Ja, 6 dagen in de week werk ik dan. Dus, en dan En een beetje toeswerken, zit dat er ook? dat kan ook nog ja, Kijk. af en toe een beetje erbij. Dus wat dat betreft drukke mannen dan. Ja. Dus, maar dat weet iedereen die bij ons kan werken, want in het seizoen moeten 6 dagen in de week werken. Ik moet 1 dag vrij hebben om de nieuwe arbeidszeitenwet te voldoen. Hè. Dus 6 dagen in de week. We werken de buitenlandse merken, werken 6 dagen in de week. Wij werken 6 dagen in de week. Maar wel leuk. Leuk. Ja? Ja, heel divers. Ik bedoel, we hebben 3 winkels. We hebben verschillende hectare asperges. We hebben eigen camping hebben we erbij. Hè. Dus eigenlijk alles in eigen hand. Ja, als ze hem aankijkt, dan zussen het wel een beetje, hè? Ja. De streek. De streek, Ja, is ja, er ja, al ja. af. Maar dan moet we inzetten. Ja. Ja. Maar dat is toch? Auto. Op de berg moet je wandelen, hè? Op de berg wandelen. Oh, dat vindt hij leuk. Ja. De berg op. Ja. Ja. Laat me eens aan. Ja. Laat me naar de berg toe. Goed zo. Geweldig.